Zo, goedemorgen. Hey, ik heb mijn petje nog niet op, zie ik. Met je wel, hè? Met je wel. Lekker bezig, Hugo. Zijn er weer. We gaan lekker een dagje vissen. Het is een koude winterdag. Maar lijkt erop dat het lekker kalm weer wordt. Idee is om de ondieptes op te gaan. Met hardbait, softbait, proberen een paar dikke baars te vangen. Laatste tijd loopt dat best wel aardig. Dus, ik denk dat het wel moet gaan lukken. Ik denk dat we wel een mooi baars gaan vangen. Het doel is om een 50er te vangen. Laten we het gaan proberen. Spannend. Bootje erin gaan. Let's go. Zo, wat is er beter dan de dag beginnen met een verse stunner uit de verpakking. Dit kleurtje gisteren bij een andere vissessie verspeeld. Dus even een nieuwe uit de verpakking uit mijn kleine voorraad gehaald. Hop. Ready to go. Prima, zeg. Hoppa, hebben. Kijk eens aan. Ze liggen er wel. Ja, eerste vis van de dag. Zoals Simon zei, we zijn echt op de ondieptes aan het vissen. Ik denk dat we nu een uurtje of anderhalf bezig zijn. En we hebben eerst een beetje iets diepere stekker gezocht. En nu zijn we iets ondieper gaan zoeken. Plantjes gevonden, lange worp, tik tik. En direct een super mooie vis. Wat een beauty, man. Dat is echt super mooi, hè? Heel mooi. Even een plaatje maken. Super blij mee. Ik denk dat we nog wel een paar meer kunnen vangen. Dus we gaan deze snel terugzetten. Verkopen? Die handel? Ja. Ik heb nog geen worp gedaan, joh. Nee. Simon was een beetje druk. Ja, even bezig met wat mooie shots maken voor de film. Ja. Komt er weer, En de hicht, die staat er alweer eentje te drillen. 3, 2, 1, in het pannetje. Joep, joep. Ja, fantastisch. Nummer 2, Simon heeft nog geen worp gemaakt. En liggen nog op hetzelfde plekje. Op hetzelfde plekje, en dat is eigenlijk ook een klein beetje de truc. Als je één baars gevonden hebt, steek even net wat meer tijd in diezelfde stek, want heel vaak liggen ze niet alleen. En dat is niet slecht, hè? Ja, super mooi. Super mooie baars. Alleen ook deze vis, zoals de laatste tijd we wel vaker zien, weer van die vlekjes. We hebben eigenlijk geen idee wat het is, dus. Ik denk een soa. Ik denk een soa. Ja. We noemen ze ook wel glammibaarzen. Glammidiabaarzen. Ja, als jullie enig idee hebben wat dit is of waar het van kan komen, doe even een commentje below. Want we zijn echt benieuwd. Ik heb geen idee, maar het ziet er niet echt heel gezond uit.
Aan de andere kant, ze zijn wel weer moddertje vet. Dus, ja, mooie kleuren, super dik. Ze zijn gewoon aan het vreten, mooi man. Ja. Nou, we zijn op een tweede stekkie aangekomen. Wat we doen, het water is nog steeds vrij hoog en veel stroming, vrij troebel, etc. Dus we zoeken juist de ondiepe kanten op, waar het water wat meer stilstaat, iets rustiger is. En daarmee ook iets helderder is. Hè. Die baars is echt een zichtjager. En nou ja, dus de vrij ondiepe stekkies. Dus voornamelijk met twitchbaits, dus de stunna, uiteraard, zoals altijd. En dat is dus, ja, we vissen dus vrij ondiep. Hè. We vissen tussen de, laten we zeggen, 1,5-2,5 meter. En als je dan een spot vindt, zoals hier, waar dan een stenen randje het water in loopt, of bijvoorbeeld nog oude planten staan, ja, dat is gewoon, dat is meestal kas. Hè. Die twee baarzen die Hugo net ving, was op oude plantenresten. Die zagen we staan, sidescan, oude plantenrestjes. Nou, direct even spotlokken, goed de tijd geven. En komen er direct twee baarzen vanaf. Nou ja, en dan is het vooral gewoon heel veel meters maken. En dan goed en traag vissen met die stunna. Goed jerken en goed de tijd geven ook om stil te hangen. Want vaak, precies op dat stilhangmomentje, krijg je die aanbeet. Dus ga lekker even wat stekkies af vandaag. Voornamelijk ondiep vissen. En ik denk dat er nog wel eentje uitkomt. Hey. Kijk, dit is ook een beetje waar we naar zoeken. Dus af en toe haak je gewoon van die hele oude slierte planten. En waarschijnlijk huist dat nog een beetje, ik weet niet, warpjes, kreeftjes. Daarmee misschien ook wat aasvis. Ik denk ook dat de vissen over een maand of twee, zeg maar, rond de paai, juist op die oude plantenresten hun eitjes willen afzetten. Misschien dat ze daarom ook wel nu al rond die oude planten hangen. Nou ja, dat dus. Ja. Hoppa. Twitch, twitch, twitch. Zo, moet je kijken, joh, een vieze. Jezus, man. Wat een vieze is hier. Tikkie, oh, jij bent hem. Oh, wat een vieze is. Godverdamme. Ja, die mag jij pakken. Ik zou nog niet willen zeggen, wat een mooie baars, want ik vind hem eigenlijk best wel goor. Maar het zit ook helemaal onder die plekken, ja. Echt, echt heel vies eigenlijk. Ja, heel raar. Het is echt een... Ja, voor de rest lijkt het een hele gezonde baars, want ja, hij is kogeltje rond, maar ik vind die vieze plekken overal. Nou, dat is niet echt mooi. Maar ja, wel weer 45 plus. Ja, helemaal hele prima visje. Echt formaat, is niet normaal. Kijk, op die ondieptes, zeker wat we nu zien, zijn het eigenlijk alleen maar van dit slag vissen. 45 tot ja, goed 50. Ik heb geen idee waarom al die grote vissen eigenlijk naar de ondiepte gaan, want we vangen gewoon geen kleintjes tussendoor. Als we dan naar diepere water gaan en met Carolina vissen, vangen we wel weer kleintjes. Maar ja, waarom zouden we dat doen als deze dickets op de ondieptes liggen? Natuurlijk. Ja, hoppa. Heerlijk, hè? Maar ik weet wel, deze gaat niet met een kusje terug, want dat... Ja, dan zie je er volgende week ook zo uit. Heb ik zo'n koortslip straks. Ja. Oh, dankjewel. Joep. Get well soon. Ja. Nou, lekker man. Nummer 3. Goed bezig. Wat is dat voor stunna kleurtje? Ja, ik vind het zo leuk om af en toe zelf even te airbrushen. En dan kan je kleurtjes maken die niet beschikbaar zijn. En dat werkt soms verdomde goed. Ja, dat kleurtje werkt wel heel goed vandaag. Ja, precies. En die heb ik niet. Nee, precies dat, hè. Ik zal er binnenkort even eentje voor je maken, matje. Hoppa. Ah, leuk snoepje, snel terug. Ja. En door. Hoppa. Ja. Hangen. Ah, los. Jammer. Ja, hangen. Ja, snoekie. Een snoekie.
Nou, ik had nog niet zo heel erg veel succes deze ochtend. En nou net verspeel ik een vis en een worp later hangt er een snoekje aan. Volgens mij een andere vis, want ik gooide echt totaal een andere richting op. Maar goed, we hebben weer een plekje gevonden met vis in ieder geval. Even kijken of ik ervoor kan zorgen dat ik geen haak in mijn hand krijg. Ik ga even snel losstikken. Op de stunner, uiteraard. What else? Een leuk klein snoekie. Ah, het is geweldig weer. Zonnetje schijnt, niet te veel wind. Lekker vissen, zonder handschoenen of wat dan ook. Gewoon echt een heerlijk dagje. En krijg een beet, ondiep. Superleuk toch? Mooi snoekje. Dan weer snel terugzetten. Ja. Daar gaat ie. Hopla. Doei. Mazzel. Lekker. Leuk hè? Het lijkt altijd zo professioneel, maar ook dit gebeurt. Oh wel. Weet je in ieder geval dat je op een goede stek zit? Als je op stenen ligt. Even kunstdas een riddertje eroverheen. Die heeft er heel wat kunstdas teruggehaald, hè? Dat zeg je. Daar ben je. Kunnen we verder. Nice man. Het was even weer zoeken, even rustig. Maar ja, hier en daar wat actie, baarsje gelost en een snoekje erachteraan die 2-3 keer erachteraan komen, dat soort dingen. Maar niet pakken. En nou weer even een klein stukje opgeschoven. Iets meer stroomopwaarts gegaan. Mooi ondiepe plaat. Even een beetje aan het scannen geweest. En we zagen op die ondiepe plaat op een bepaalde plek plantje staan. Nou ja. 1 en 1 en 2, hè? Wat was het? Echt met je sidescan aan het zoeken, hè? Ja, op de sidescan plantjes en dan. Dat was het derde worp of zoiets. Mooi baars in het net. Nog steeds niet die 50er, maar ja, goed, hey, we mogen niet klagen, hè? Kijk ons. Lekker in het zonnetje. Het is haast gewoon warm. In dit. Ik heb eigenlijk veel te warm pak aan gedaan. Gewoon lekker. Zonder handschoentjes. Zonder handschoentjes, niks in de hand. Ja, perfect. Laat hem eens zien. Ik zal ze hem er eens even uithalen. Ja, dat is goed. Vis weer, hè? Hopla. Even een beetje een gek rugvinnetje, zie je? Beetje gek... Een driedoornige stekelbaars. Ja, lijkt inderdaad wel een stekelbaars. Als je hem zo ziet, is het een soort unicorn. Maar ja, mooi beestje. Hij wil zijn vin, zijn kapotte vin ook niet opzetten. Zal dit zijn, een centimeter of 3,44 of zoiets. En een klein beetje opgeschoven op het water. En hier hebben ze dus geen... hoe heet dat? Geen chlamydia. Geen chlamydia. Nou, mooi man. Even snel plaatje maken en terug, hè? Yes. Nou, mooi hè? Prima visje. Kijk hoe mooi die kleur, hè? En die, volgens mij wil die graag... Oeh. En daar gaat hij. Ja. Oh, nou ja. Super lange hangmoment. Kopje maar. De grootschap, dat dacht ik. Hij ligt in het pannetje. Oh, wat een tank dit, jongen. Zo, die is echt heel groot. Gruwelijk dik. Wat een ballon, joh. Zo. Mooi. Ja, dat zijn ze wel. Lekker gul. Non de jus. Oh, sloopkogel, joh. Ja, toch. Ja, dit is niet normaal. Je schrikt toch normaal? Dat is echt niet normaal. Wat een ding, joh. Het is geen 50er denk ik. Nee, had hij niet. Hij is 48 of zoiets. 47, 48. Hij is gewoon fucking dik. Maar echt heel erg dik.
Kijk, wat een mooi beest, man. Hij kan het wel, hij kan het wel. Een soort van T-bone, hè, die stunner. Is echt een schitterende aanbeet, vlak bij de boot. Ik had echt nog maar, denk ik, 3 meter lijn uitstaan of zoiets. En ik had echt, die stunner die hing echt stil, stil. Echt stil. Gewoon 3 seconden of zoiets. En opeens, poing! Lachen. Supermooie vis. Kijk dan wat een pens eronder zit. Ik denk dat dit wel een kilootje of 2 is, hè? Nou, ik heb weegschaaltje bij als je wil. Een beetje, ja, zoals wegen zometeen. Het is echt mega dik. Maar wat een plaatje van een vis, zeg. Echt fantastisch. Echt een schitterend beest. Niet normaal, wat een mooie visdag dit. Maar 47. Maar wat een pensje. Dus zie. Voor Engelse begrippen, 4 pound. 4 pounder. What a beauty. Geweldig, man. Wat een ding. Ja, vis. Die zelf scheppen. Ah, oh, is niet heel groot. Hebben we. De kleinste van de dag. De kleinste van de dag moet ook gevangen worden. Precies. Heel groot is hij niet, maar wel mooi. Ja, mooi beest. Grappige van hier is dat ze dan weer zwarte stipjes hebben. Dat is ook een soort parasiet. Ik weet niet wat die andere vlekken zijn, maar dit is een bekend probleempje bij de baars dat ze een parasietje hebben. Maar dit ziet er wel mooi uit, dus hier ben ik wel blij mee. Leuk visje. Mocht je weer lekker zwemmen. Zo, tot nog toe gaat het vrij goed. Wat hebben we nou, een baars of 7? En 6-7 baarsen, 3 snoepjes of zoiets. Dus ja, helemaal niks te klagen. We hebben alleen die 50er nog niet gevangen. Staat er vlakbij, 47. Maar ja, 47 is nog steeds geen 50. Hugo die heeft vanmiddag en vanavond nog andere verplichtingen. Dus die moet ik zometeen helaas afzetten bij de helling. Ik ga nog eventjes door. Kunnen jullie raden wat er gaat gebeuren, hè? En dan ga ik in mijn eentje nog even doorzoeken naar die 50er. Ja. Kijken of ik in mijn eentje nog een paar vissen kan vangen. Ook proberen vast te leggen voor jullie op de camera. Maar ja, zo'n dag wil je gewoon niet dat het stopt. Zo lekker joh, bijna geen wind. Lekker waterig zonnetje. Gewoon niks te klagen. En ja, dan ga ik gewoon nog even lekker in mijn eentje door. Jammer Hugo. Ik ga hem alle vissen die ik vang, ga ik hem doorsturen. Ja, je bewaart altijd de beste stekker voor het laatste. Ja, maar ja. Wanneer je dat die 50 voor de lente ja, precies. Zeker. Ik ga gewoon in mijn eentje nog even naar de beste stekker. Nou goed, zometeen Hugo even afzetten en dan ga ik weer door. Nou, thanks. Succes nog eventjes. Mazzel! Geef het een uurtje, hè? Dan wil ik die 50 zien. Ja, ik ga mijn best doen. Yo. Zo, het duurde eventjes nadat Hugo weg was gegaan. Ik kreeg het nog niet helemaal lekker voor elkaar. Op weer een ander stekkie, dus weer een klein beetje opgeschoven. En kom weer wat plantjes tegen. Klein beetje doorzetten, wordt weer beloond. Kijk eens, weer een schitterende baars.
Ja, ook geen 50, maar 5,46 doet hij zeker. Mooi voorin gehaakt. Op de stunna uiteraard. Vandaag met niet heel veel anders gevist dan de stunna. En waarom? Ja, hierom. Werkt gewoon super goed. Prachtige vis. Gaan we snel weer terugzetten. Zo, tot nog toe zonder Hugo eigenlijk nog maar één aanbeet gehad. Dus kun je zien dat je eigenlijk je vismaat nodig hebt om echt goed in de flow te zitten. Nou, ik heb wat verschillende stekjes geprobeerd. En ja, hier en daar waren de omstandigheden net niet ideaal. Wat te veel stroming of te troebel water, dat soort dingen. Maar goed, dat is geen excuus. Ik ga nu nog eventjes een keertje terug naar de plek waar ik samen met Hugo die hele grote dikke baars had. De grootste van de dag. En dan, ja, ik denk dat ik nog 3 kwartier licht heb of zoiets. Zonnetje begint te zakken. En dan is het mooi geweest. Helemaal goed. Even snel varen. En nog een driftie. En dan inpakken. Hangt er op het laatste moment nog eentje aan, jongens. Oeh ja, mooi baars. Hebbes. Super mooie, prachtige getekende baars. Kijk eens wat een mooie strepen die heeft. Mooie rode vinnen. En ja, het zonnetje is volgens mij ongeveer bijna onder. De laatste 5 of 10 minuten. Ik denk dat het de laatste vis is, maar uiteraard de laatste worp, magische laatste worp, die moet nog gemaakt worden. Ah, super vis dit, echt prachtig, prachtige kleurd beest. Heel mooi, deze mag weer snel terug. Tjoepla! Kijk dan, wat een mooie vis, jongens. Echt weer zo'n beauty. Prachtige strepen. Mooi rood gekleurde vinnen. Uiteraard op de stunna. Even snel lostikken. En dan mag hij weer terug. Yes, gaat weer lekker zwemmen, jongens. Ik dacht dat de vorige vis de laatste zou zijn, maar daar is er nog één. Zo bedoel ik maar. Die laatste barb, die zal nog wel even op zich laten wachten, denk ik. Daar gaat hij. Dat was hem voor vandaag. Echt een geweldige dag gehad. En ja, op dit moment is het zonnetje ongeveer verdwenen. Dus het licht is bijna op. Laatste licht gebruiken om de boot op de trailer te draaien. En lekker naar huis te rijden. Hoop dat jullie het weer een leuke video vonden met hier en daar misschien wat tips of wat tricks of nou, in ieder geval een paar hele mooie vangsten. De 50 centimeter is helaas niet gelukt dit keer. Maar goed, dat is een mooie reden om binnenkort nog eens een keertje op pad te gaan. Vergeet niet even de video te liken, dat helpt.
iets meer mensen te bereiken. Abonneren op mijn kanaal als je dat nog nooit hebt gedaan. Sowieso ook heel goed. En dan bedankt voor het kijken. Tot de volgende!